En dan weer sluiten. Ietsje steun geven. Daar. Daar. Zo mooi. Dan kun je zien dat hij, of trouwens, hij is dan thuis net ietsje, heeft hij ietsje meer, hier wordt hij net iets onzeker, hè? Ja, goed. En daar wordt dan wat drukker, krijg je daar dan door, dan moet hij even kijken, vindt hij, maar hij weet ook dat hij bij de les moet blijven. En dan is het net even, goed zo. Mooi. En hier ritme houden, hou dit maar vol. Goed. Juist. Juist. Ja, prima. Is goed. Mooi, goed genoeg. En laat hem eruit. Prima. Goed zo. Juist. En dan kun je ook zien dat hij eigenlijk een hele mooie manier van sluiten heeft. Het paard kan net zo mooi op het achterbeen zakken. Goed zo. Mooi. Goed. Juist. Ja, goed. Zo, ja. En dan, dan is het toch zaak elke keer voldoende energie van achteruit te hebben. Uiteindelijk wil ik de kwaliteit van de oefening juist bepalen of de oefening geslaagd is of niet. Ja, daar kun je dan in de proef anders over denken, want dan zeg je, nou, als ik een 8 op mijn briefje heb staan, dan vind ik het wel prima. Nee, maar uiteindelijk in de training is het toch de kwaliteit die bepaalt of ik blij kan zijn met een oefening of niet. Dit is wel heel mooi. Ja. Zo. Ik denk dat het wel mooi is, maar het ruikt prima. Zo ja, en dat is ook een dingetje. Wat we thuis ook zoveel mogelijk proberen te vermijden, te lang hetzelfde. Hè? Dat ze maar niet 10 rondjes moeten staan pirouetteren of